Er wordt deze dagen drok werken aan het nieuwe hotel-restaurant Zee van Tijd in Holwert. De jerdere Gouden Klok waar het begin verliezen hier onkocht door 3 ondernemers. Een van haar is Holwerter Sietse de Haan. Hij wil in het dorp wat moois deel zetten, maar de beginfase wie wel even dreig. Wij hebben dit onkocht in januari. We zitten midden in de bouw. En dan nog steeds maar de fase van het afbreken. Dus wij zijn nog net echt met de opbouw bij bezig. En toen was dit stillijn. En toen was er eigenlijk geen perspectief. We wisten net wat we konden. En we hadden natuurlijk op Ameland het hotelrestaurant. En dat moest Oerijn blijven. Dat is ook Oerijn bleun gelukkig. Maar het is een hele zware tijd. Dat wel. En toen hebben we toch in november besloten om de bouw hier ook weer op te pakken. In de hoop dat we nog in juni hier kunnen en dat we dan het seizoen draaien kunnen hier. Hoe het daar zijn komt, hing het vooral ook van corona af. Maar er leidt ook wel een uitdaging voor de Haan. Een soort toeristen stappen in Holwert op de boot naar het Ameland. Maar hoe loeken je de meesten juist naar het dorp ta? Ik ga echt verergeren dat we van Holwert een bestemming meidje willen dat mensen komen. En dat mensen hier echt een goed verblijf gaan kennen en vanuit Holwert ding ondernemen kennen. Dus vanuit Holwert als bestemming nemen van uw vakantie. En daarna Ameland kennen, daarna Schiermonnikoog, daarna Dokkum, en daarna Ljouwert en daarna Greens. En wij denken dat we daarvoor een bepaald segment luxe in de kamers gaan maken. Dat mensen het fijn vinden om hier een tijdje te zitten, te verblijven. Het nieuwe hotel krijgt in totaal zo'n luxe kamers. Het is ook de bedoeling dat mensen de hele dag eten en drinken krijgen kunnen in het restaurant. Die faciliteit ontbreekt op dit stuit in het dorp. Zee van Tijd wordt ook net alleen nog een plak voor toeristen. Ook mensen uit Holwert zelfs binnen van het welkom. Wij willen heel duidelijk geen kroeg, dat wil ik er wel bij zeggen, want dat is net bij de expertise leidt. En dat ken ik net in combinatie met hotelgasten. Als wij ontbijt serveren maar dan is dat net handig. Maar absoluut. En het doel is om gewoon een laagdrempelig bedrijfsdeel te zetten die voor iedereen toegankelijk is. Zowel voor gasten in het hotel als voor de lokale bevolking. Dat willen we heel graag. Het bloot een gok hoe het bedrijf aan zijn rinnerseel. Ook omdat we nog heel tijd met corona zitten. Maar de Haan giet die uitdaging net uit de waai. Hij had zijn roots in het dorp. En denkt dat hij er een succes van maatje kan. Om dat hier in het dorp deel te zetten vind ik echt fantastisch. Ik mij mede, doordat ik eigenlijk wel echt heel erg leeuw in het toerisme hier. Het is een prachtig gebied, UNESCO Werelderfgoed. Er zijn ontzettend volle initiatieven in de omgeving. Ik leeuw heel erg dat we hier een heel goed toeristisch product deel zetten kunnen. En dat is voor u de vraag, wat dit nou aan doet. We alleen toeristen, kunnen we de zakelijke markt bezinnen. Binnen heel veel, we zitten dat uiteindelijk Utrecht erin, maar dat vind ik echt prachtig. Dat we gewoon echt eigenlijk alles ontdekken kunnen hier.